moeten even Alston Sarayong is signing in. En zoals u achter mij ziet, dan zijn we hier te Sophia's Lus Community Center, waar er een kinderdag special is. Dit wordt allemaal georganiseerd door, eigenlijk u kent hem, de heer Hap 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 en vrienden. Hij noemt het Family and Friends. Dat wil zeggen, de mensen van de omgeving hebben wat centen bij elkaar gezet. Om eigenlijk de kinderen een beetje, isabi toch, fukang gidemam vertier, men zegt in de bloemetjes zetten. En laten we even kijken wat er hier zo gaande is en hoe het allemaal verloopt. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. En zoals u ziet, dan zijn er een aantal kinderen hier. We zullen zo meteen naar binnen gaan om te kijken. Isabi, van kami brada, misschien kan je even hier zo komen staan. Om met een van de jongeren te praten. Hoe voelt het aan dat men iets hier organiseert voor de jeugd? Mooi voor de jeugd. Om te eerlijk zijn, we zijn gewoon tevreden, weet je. We zijn tevreden. Ja, en hoe vind je het zelfs in de buurt? Wat valt er te doen in de buurt? Sophia's Lus. Dus wat? Ik heb even niet begrepen. Wat valt er te doen in de middaguren in de buurt? Zo, we komen gewoon voetballen, sporten, je weet toch. Schommelen en zo. Ja, en hoe gaat het met de school? Alles goed? Alles goed hoor, maar ik ben voor nu niet school gaande. Niet school gaan. Nee, Maar waarom wil je het oppakken? Boy, zolang sinds doe ik geld heb gezien wil ik helemaal niet meer gaan hoor. Dus misschien is de school niet voor mij gemaakt, weet je? Ja. En u ziet het hier zo, Mickey Mouse, die dus naar binnen gaat. Maar we zijn hier in gesprek, maar wacht. Toch moet ik stellen een vraag, Isabi. Maar sang bijvoorbeeld boma motiveren you voor naar scoren baka? Boy, moeilijk vraag ik nu, Corey. Na amoni? Boy, amoni hoor. Omdat dat school niet heeft money toch, dat last thing. Maar even mama beko no da man tak seri kenessa me potamoni gi you kan go naar scoren baka ibogo. Zeker. Ja man. Ja. Bogo. No, thank you, mi botaki en mi botak God bless en laten we hopen dat toch even na occasie voor gaan scoren later. Maar oké, je tak nou je mekamoni, even mekamoni nou later toch iwan gaan scoren? Boy, ik ben volg gewoon opleiding gewoon hier. En zij soort opleidingen bij volgen graag. Handel, administratie. Administratie. No, lobby. Even bij Apambo Skopu. Die eigenlijk a jeugd jaso in a birti. Isabi you na one drop out, so we kar de mandati. Maar voor no mek den tra one drop out, soort motivatie you kan give mang. Zij bij want tegen de mang. Boy, taki gua score doe je best. Ja, te ko terang hato. Alasan ko diri. Ja man. Enough respect me brada. En zo heb je het ook gehoord hier van iemand die niet meer schoolgaand is. Maar wat zie Rowie hier? Rowie kennen we als een van de mensen ook die gesproken hier heeft van de Sophia's Lus. Rowie, van wat kaserifi, van iloba initiatief tak de mga duwan sanigi a jeugd? Euro kom je brada, asana zolang a jeugd de. A jeugd moet kiezen voor opvoeding. Is dat toch? Ja. En onelijk begin we op sa bepaalde water. We gaan de jeugd as a water dat toe. Is dat toch? En ik voor bij gatori ba bijna ugranik ba fuchi ontwikkeling die unu. Unu give up, dat is standaard. Maar a jeugd, like voor we si ala de chikwa makande da uloben. Dus a initiatief tak zo aan eseti. En tap zo'n bijzonder die, dat weet ik niet, omdat zijn onmenselijk normaal make one die een vooral kinderdag. Dat we gaan mee naar een systeem dat waman take a initiatief
ama situatie. Zo voor a jeugd. Dat werd dat jeugd, dat werd dat a klasse vanaf Peter. Komit. Suma F-virus refugee. Dat werd het en zo. Omdat. Om mijn man maar permitteren na attentie. Ja. En dit is waarschijnlijk, Asandi is nou een soort ratio, want je zit in heel veel buurten. Dat gewoon de man is pa anu voor doen Asandi, de man wacht ja overheid moro, dan er soort sandati. Van je ziet de soort ontwikkeling die zie in de community, laatst had Psycho een kids party, isabi laatst naar Rens, misschien om een party idee, om een blok. Van je vindt dit soort initiatief jaso? Dat met eigenlijk toch mijn broer, de initiatief die zie. Uno lek aget u jodba, u verstaan tak boy, fu wachti dape inodoro. Anu amoni edu alasani. Maar isi denki kwa wan, heguroko. Psycho, saptak de grootste deel voor ama fans naar youth. Dus ama abif doen sani, want hij verdient terug. Look real hap, orga du fan ja zo. Uno kan mij verdienen. Maar ama op bepaalde massa trekken me aankomt. Dus ama schreef ik denk dat ik heb sa. Die 10 essa die ik heb, toch? Laat me tenminste 9 essa die uitgeven aan die kinderen. Dan heb ik toch iets gedaan. Want je bent ook geen geweest. Lek van je ja een interview met toch? Us da score isabi. A piste sa da score. Maar pas we passen bij een bami. Maar you know, want I youth for you, go naar een trauma, go passen bij een bami. Je vertelt me dus als een initiatief zou de man is het technologie. Naar rechtstreeks uit de maati. Psycho doet het niet om de film. Maar hij is al bekend genoeg. Hij kan gewoon denken van eigenlijk naar mijn money, mijn verdienen. Dan mijn pokoe de malo, maar amang het denk ik, amang mopo, voor amang jeugd bij de voet zit sani. Na zo real hap is het en toe tak. Zij denk ik zo. Mi sappe mi mopo, mi sap fabe hebi gimi, toch? Mek mi is het en kom ik de jeugd. Duidelijk. Als je een boodschap hebt naar de jeugd toe, is het boodschap dat bude? Bi otay de man kring uit mi ati. Lek Farouk de jaman no tek tum si voor score. Maar score ugo wel. En unotan stap na a score wa. U ontwikkelen zelf go moro fara, want lek familie de jaman lei na diploma na certificaat. Ayut no de sami wantay de man tak sene. So langa apowarde qua score. Clarius score. Omdat je ziet dat if you mopolek jaso na LTS of Amilo, you know, up next attack in Saranara. Na stoyogo hari, smenti yogo drai. Terwijl ibeka de een administratieve kracht. Guascoro, focus sa imus do. Achiwang na amoni. Na bigiwang na akonier. Na achiwang na amoni. Ano abigiwang na akoni. Ja, duidelijke taal hier van Rui. We gaan even naar binnen om dan te kijken wat er daar plaatsvindt. Eva. En dit is al het beeld van de kinderen hier te Sofia. En zoals u hoort, dan zingen ze hier. Rui, net was mijn microfoon even uit. Dus sorry daarvoor. Maar zoals u ziet, Rui, dit zijn heel veel kinderen. Heel veel kinderen, vriend. En je ziet dat ze de potentie hebben om mee te doen en kunnen genieten van een gezellige dag. Laten we het zo roepen, het is een gezellige dag. Maar als ouder is het elke dag kinderdag, maar dit is nou een bijzonder die. En je ziet van de kinderen. En dit is allemaal de toekomst, hè, van morgen? Dit is de toekomst. Schrik, jongen, we hebben verrassen voor op. Dit is de toekomst van morgen. Wanneer we praten over de toekomst van morgen. Iedereen die Rui kent en heeft gezien dat ik heb gesproken bij Cultura TV, weet dat mijn Fetgi misrefi. Nou, die dis mi effecti. Precies dis mi effecti. Ja. En als hij nou gewoon lobby, blessing, het moet vervolgd worden. Dat naar mijn boskop worden. Ja. De ting, met de geniet. Met alasan wakago precies lek voor Amusbo.
En je ziet dat er veel mensen in Sophia's Lust zijn, toch? Die een hand willen reiken naar dit soort kinderen. We zeggen niet dat de ouders het niet kunnen doen, toch? Maar als wij een steuntje kunnen bijdragen, dan doen we dat. Doen we het. Ja, nee, duidelijk het al. Dit is, zoals u dat ziet, dan zijn het heel veel kinderen hoor. Dit had ik niet verwacht. Die Miwaka qua IC. En er zijn nog meer. Die komen. Ja, die komen. Dus, maar u ziet het, dit is al het beeld. We hebben ervoor gekozen om een beetje naar een buurt te gaan. Isabi voor deze machine ook toe. Want vaak genoeg heb je bijvoorbeeld in elkaar bedrijven, dus het van dat die. Maar grote bedrijven op kinderdag special. Hoe mag dat en hoe mag dat ja. En bijvoorbeeld Fernandes behoren aan kinderdag. Dan zie je alle soorten mensen. Ja. Maar nu gaat het om een individu. Een man een man snappen. Een man controle. Influencers de mati. Maar amat ik wat initiatief voor zetten. Een model komt die de ching. En zie dat het werkt. Ja. Het werkt heel goed. Met dit soort dingen ga ik ook als een tweede man van hem motiveren om meer dingen te organiseren. Maar die ook kan horen wat bigisma die dat is. Je ziet dat in Sofia lijn naar bigisma. Ja. Dan ligt van Chinese dat je ziet dat bigisma kan dit doen. Ja. Dus de project na stap voor stap worden. Maar als het groot gedaan moet worden, toch? Dan moet je gaan bedelen als het ware. Ja. Maar wij werken met de middelen die we hebben. En de kids. Hij zei het al een keertje in een interview van als je tevreden en amoro chin san sayuge. Zolang het een presentje is, als je breedingbaar. Nou, laten we even verder kijken wat er dus dan gebeurt hier op locatie, want we zien heel wat mensen. Vaderland, Suriname is je vaderland. En we staan ook hier met de Real Hap Hap Hap. Volgens mij was hij ook een van de laatste mensen van de week die we nog geïnterviewd hebben. Maar Real Hap Hap Hap, als ik zo kijk, ik ben naar binnen geweest, kan ik zeggen dus dat het succesvol is geweest. Van waar het initiatief dat je doet aan die Gidep Chinja zo na Sofia? Kijk, familie en Friends Relijn gaat alvast beginnen te groeten met liefde en respect. Want alles doe je met liefde. En als je niks met liefde doet, dan hoef je het bijna niet te doen. Want Relijn doet alles met liefde, maar liefde komt van de Heer. Kijk, Relijn nou een bribiwang. En Relijn altijd leest in de Bijbel dat laat de kinderen tot mij komen. Want hun zijn het koninkrijk der komen. Dus dat aan voor misrefi, Gado schreef gima ingeving dat je Relijn kom op voor de kinderen en Reliance is toch opgekomen voor de kinderen. Wees anofuru, wees van Reliance schreef ik die autoriteit armoede dat in Sranang. Dat toch Reliance doet aan bijdragen, dat leeft van ago naar zo ago en Reliance is toch wel beste vrede. Wordt allemaal. Het is nog niet af, want we zijn in het begin, maar toch ben ik tevreden. Ik kan 1000% zeggen dat het is geslaagd en ik dank de Heer daarboven voor alles. Laat hij ons verder blijven beschermen. En hoe ziet de dag eruit voor de kinderen? Kijk, die kinderen zijn gauw tevreden. Die kinderen zijn tevreden, ik mag niet voor je jokken, al is het niet veel. En Reliance weer van hier uit Culturo TV. De mensen ook hartelijk dank zeggen voor hun kleine donatie die ze bij hebben gestaan. Want Reliance die is er alleen, maar Reliance had het doorgegeven aan de familie en friends voor een kleine donatie. Maar Reliance weet bliksemgoed dat hier in Suriname we in een arme land nu leven en ijzer breek je niet met de hand. Dus toch is Reliance en een kleine organisatie opgekomen om de kinderen toch wel blij te maken. We hebben een dame hier die als clown is komen optreden. Begrijp je, dansen, we hebben ijsjes. Kijk, er is een DJ achtergrond, we hebben een film. Leuke filmpje voor de kinderen. Nu wordt er kinderdans gespeeld. Dus de kinderen zelf en het motivatie van de kinderen zie je zelf dat de kinderen zelf blij zijn. Het maakt niet uit, want kijk hier, we zijn hier in Sofia. En wij als volwassen mensen, wij moeten opkomen voor de kinderen. Dat de kinderen in feite ook worden geteld. Dat wij als volwassen mensen ook naar de kinderen kijken. En daarvoor is Reliance hier, want Reliance is bezig met kinderen van de ghetto. Begrijp je, ondanks Suriname in een strijd is, Reliance is voor de kinderen voor de ghetto. Ja man, wat voor boodschap heb je tot slot voor de kids hier zo? Kijk, voor de kids als boodschap, want kijk, Reliance gaat straks ook met de kinderen praten. En wanneer we praten, dan praten we omtrent voorlichting.
Begrijp je, doe je best altijd op school, dat je iets in het maatschappij kan worden. Begrijp je, neem positieve dingen mee. Wees altijd gehoorzaam in het leven, vooral voor je ouders, voor je moeder, voor je vader. Want als mama en papa iets zeggen, weten ze bliksemgoed waarover ze het hebben. Want Reliant was ook klein, dan lijkt zo die mama en papa bij Bari, hoe ben je bepaalde zijn kijk. Maar nu die we groot zijn geworden, zien we inderdaad dat daarover had mama en daarover had papa. Dus daar wil Reliant ook aan de kinderen doorgeven dat gehoorzaamheid is stop in het leven en daarmee kan je veel in je leven bereiken. Ja. Duidelijke taal, Ril Hap Hap Hap. Ik zou zeggen succes verder. Ik ga verder, want ik heb ook kinderen. Dus mi abif go. Isabi toch? Me kip chinten nagi afro na ngadip ching. Maar we gaan kijken als we nog enkele. We zien een jongetje hier zo. Hi boykie, alles lekker? Hoe vind je het? Vind je het leuk dat er iets hier is georganiseerd voor de jeugd? Ja, is leuk hè? Ja, ik ken je Ril Hap Hap Hap. Ja. Ja? Ik had ook al lied met hem gemaakt. Je hebt ook een? Lied met hem gemaakt. Hoe gaat dat lied dan? Gaat goed hoor. Ja, hoe gaat dat lied? Zing het even. Die bouwta bede, de Sanjano Bepsa, mek Santoki dat. Weja. Hoor, drawe. Oké, en hoe gaat het op school? Alles rustig? Ja, ik mag niet klagen. Ja, en hoe is het om op te groeien hier in Sofia? Soms heb je een paar lastige dingen, maar het gaat wel goed hoor. Dat gaat wel goed. Ja. Nee. Thank you enough respect, mijn brada. Ja. Ja, maar 100. Ja. En je hebt het gehoord hier van de jeugdigen en de man is zo'n rapper hier, hè? De man is zo'n rapper en hiering. En laten we dus even kijken als we misschien nog iemand kunnen spreken. Maar zoals u ziet, dan zijn er heel wat mensen die hun bijdrage hebben geleverd. En ik zie hier zo nog een popcornauto en heel wat dingen, springkutten. En ja, en dit is allemaal gedaan voor de jeugd hier zo. Stay tuned, Kulturu TV. Om nee, des koutu kwalek te de mai paku anere. A morgen gevaarlijk zijn is aan de inwa atoso. Na teu abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou voor de gek, aan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo sofferen aan mij vreerde. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me op een boot traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mo te unu na man pan het jaar.